Kwaliteitszoekers, onafhankelijke ontdekkers. Middelburg wil een ander soort toerist gaan trekken dan de overlastgevende dagjesmensen. Om de doodeenvoudige reden, ze komen al naar Middelburg, dus daar hoeven we niet meer ons best voor te doen. Maar nog niet iedereen is enthousiast. En verder in het nieuws vandaag. Een bijzondere uitvinding voor de waterleiding. En een Zeeuwse appel wint prijs. Goedenavond. Toerisme in Middelburg. Het blijft een pijnpunt. Want ondernemers willen natuurlijk zoveel mogelijk toeristen en bewoners klagen over parkeerdrukte en opgekochte huizen. Gisteravond bleek dat opnieuw bij de presentatie van het beleidsplan toerisme. Met allerlei concrete maatregelen om de drukte en de overlast in te dammen. De presentatie van het beleidsplan trok zowel inwoners als ondernemers. In het plan besluit de gemeente dat de stad moet inzetten op kwaliteitstoeristen die langer blijven, de betere restaurants bezoeken en belangstelling en ook respect hebben voor de Middelburgse geschiedenis en cultuur. Liever hen dan meer dagjesmensen die maar een paar uur hier zijn en daarvoor dan eerst met de auto door de stad cirkelen op zoek naar een schaarse parkeerplek. In een nu vrij druilerige Middelburg-collega Ariane Lafort. Ja, dat Middelburg dus kiest voor die kwaliteitstoerist, dat roepen ze nou al een klein jaar. Wat staat er nou concreet in dat beleidsplan? Nou ja, dat beleidsplan dat geeft een serie concrete maatregelen die dit jaar al ingevoerd moeten gaan worden als de gemeenteraad ermee akkoord gaat. Er komt nu echt een rem op de B&B's, op nieuwe B&B's, bed and breakfasten in het centrum, maar zeker ook in woonwijken. Als je je huis toeristisch verhuurt, mag dat maar maximaal een half jaar per jaar. Verhuur je kamers, dan moet je als huiseigenaar in het pand blijven wonen. De gemeente is ook op zoek naar een grote nieuwe parkeerplaats aan de rand van het centrum. En wil ook, en dat doet een beetje denken aan Domburgse toestanden, parkeertarieven voor parkeerplaatsen in het centrum fors verhogen om die rondcirkelende dagjesmensen, om die te weren. Nou ja, je raadt het al, ondernemers gisteravond toch meteen op de kast, want die zeggen ja, weer die dagjesmensen nou niet, want die zijn toch ook heel belangrijk voor de inkomsten van de middenstand. De manier waarop dan we proberen die mensen maar buiten de deur te houden met hoge parkeertarieven, dat vind ik zelf niet zo sympathiek. Ik denk dat je meer moet kijken naar de mogelijkheden om mensen met transferia of met goede fietsvoorzieningen te zorgen dat die mobiliteitsvraagstukken worden opgelost. En niet om mensen weg te jagen met hoge parkeertarieven. Dat vond ik niet zo sympathiek. De gewone dagjesmensen vind ik een beetje denigrerend klinken en dan denk ik ook wel dat dat niet helemaal juist is. Er zijn hier heel veel vakantieparken om ons heen die niet specifiek in Middelburg zijn, maar wel rondom ons heen. En al die mensen gaan natuurlijk een dagje ook naar Middelburg en die moeten we zeker niet vergeten. Het punt met de dagjesmensen is, dat kwam ik uit de zaal wel terug, die geven relatief veel overlast, tenminste zo wordt het ervaren als het gaat om parkeren en verkeren. Fietsparkeren kwam een paar keer terug, zet overal maar de fiets neer. Maar goed, het is wel zo dat wij niet meer in gaan zetten op het nog meer aantrekken van dat type mensen. Om de doodeenvoudige reden, ze komen al naar Middelburg, dus daar hoeven we niet meer ons best voor te doen. Zorgen dus bij de ondernemers. Hoe reageren de inwoners op de voorgestelde plannen? Nou, je merkte gisteravond dat dat toerisme, dat de inwoners van de binnenstad toch wel hoog zit. Eén bewoonster die vertelde van mijn halve straat is eigenlijk al verkocht voor toeristische verhuur. Ik mis echte buren met wie ik een praatje kan maken. Straks wordt het hier één groot Venetië, dat alle huizen eigenlijk alleen nog maar voor de toeristische verhuur zijn. Daar werd tegen ingebracht dat Middelburg juist de toeristische overlast en drukte wil gaan spreiden naar het voor- en het naseizoen. Bijvoorbeeld door de stad interessanter te maken met een extra museum. Een museum over de geschiedenis van Middelburg bijvoorbeeld. Dat wordt nu gemist, wordt gezegd. En je kunt ook nieuwe evenementen naar Middelburg halen. Wethouder Schoners die zei, we hebben bijvoorbeeld in Zeeland het Zeeland Nazomerfestival. Waarom geen Zeeland Voorzomerfestival? En dan wel hopen op beter weer. Ariane, dankjewel. Tegen een 37-jarige moeder uit Middelburg is 7 maanden gevangenisstraf geëist, waarvan 4 maanden voorwaardelijk. Ze heeft 2 jaar geleden een zwaar ongeluk veroorzaakt op de N57, waarbij haar 4-jarige zoontje ernstig gewond raakte. Het kind lag weken in coma. De vrouw was ten tijde van het ongeluk onder invloed van cocaïne en alcohol. Zij en haar kind hadden ook geen gordel om.
Dit is een heipaal van 110 jaar oud. Onderdeel van de middensluis in Terneuzen die momenteel wordt gesloopt. Wetenschappers willen weten wat er met houten palen gebeurt als ze zo lang onder water staan. Het is niet altijd mogelijk om palen te trekken bij funderingen. En hier is het wel mogelijk en dat geeft ons inzicht in het verloop van bacteriële aantasting over houten paalfunderingen. Daar weten we nog te weinig van. Van de 6 meter lange palen worden kleine stukjes gezaagd die meegaan voor verder onderzoek naar Wageningen. Dus in Nederland staan heel veel huizen op houten paalfunderingen. Als je daar een funderingsinspectie doet, wil je gewoon weten hoe je die data moet interpreteren. En dit levert weer nieuwe informatie op. In totaal worden op deze plek 7000 oude heipalen verwijderd. Die worden niet allemaal gebruikt voor dat onderzoek. Een compleet nieuwe drinkwatervoorziening aanleggen in minder dan een maand tijd als de oude kapot is. Het zou in de toekomst vaker moeten kunnen gebeuren als het aan drinkwaterbedrijf Evides ligt. In een wijk in Oost-Soeburg gebruiken ze deze nieuwe methode voor het eerst om een leiding voor de komende 50 jaar lekvrij te maken. De drinkwaterleiding die onder deze wijk in Oost-Soeburg ligt, is op meerdere plekken lek. Dat zorgde vorig jaar voor wateroverlast in de straat. Bewoners stoorden zich ook aan de reparatiewerkzaamheden. Op het moment dat wij de lekkage gaan repareren, moeten we een behoorlijke put maken. Om een put droog te kunnen werken, moeten we bemalingspompen neerzetten. En die bemalingspompen maken nogal herrie en die stonden dus de hele nacht hier te draaien. Met als gevolg dat mensen daar best last van hadden met slapen. De oude drinkwaterleiding uit 1953 is eigenlijk aan vervanging toe. Want telkens wordt er een nieuw lek ontdekt. Maar de leiding vervangen is lastig. Om deze leiding hier te vervangen is eigenlijk niet mogelijk, omdat alles best wel dicht bebouwd is. Als we zouden gaan vervangen, dan moeten we echt de leiding op een hele andere locatie gaan leggen. Dat gaat heel veel tijd overheen en dat kan niet omdat we nu lekkages hebben. Dus moest Evides op zoek naar een alternatief. Om de hele leiding te vernieuwen wordt een methode gebruikt die is afgekeken uit de rioolwereld. Er wordt een soort grote sok de leiding ingetrokken. Hij wordt aangebracht en hij wordt uitgehard. En daarna hebben we gewoon als het ware een nieuwe bennenmantel in de buis. Heeft dit nog gevolgen voor het drinkwater of kan dit allemaal prima? Nee, dat kan prima. Wat we nu gaan toepassen is Kiba gecertificeerd, zoals wij dat noemen. Alles wat je met drinkwater te maken heeft, moet Kiba gecertificeerd zijn. Dat is dit ook, dus dat betekent dat er geen gevolgen zijn voor de kwaliteit van drinkwater. Heel klein stukje zakken! De methode zorgt voor minder overlast en het gaat een stuk sneller. Maar hij is wel nieuw en dat maakt het spannend. De ploegen die erbij staan, die zijn echt wel gespecialiseerd erin. Maar ja, het treft wel best wel een hele grote voorbereiding. En het moet toch allemaal maar goed gaan. Ja, zeker. Ja, dat is wel spannend. En als dit inderdaad een succes is, want we verlengen hiermee de waterleiding voor minimaal 50 jaar, hebben we dan weer de levensduur verlengd, dan kunnen we dit inderdaad ook gaan toepassen op andere locaties. Tot nu toe verloopt het allemaal voorspoedig. Morgen wordt het laatste stukje van de leiding aangepakt. En straks in deze uitzending, hoe kon het toch gebeuren dat de ouders van wielrenster Rosita Rijnhout haar spectaculaire overwinning misten? Maar eerst ander nieuws van vandaag. In alle Zeeuwse gemeenten gaat het bedrag wat je aan OZB betaalt omhoog. Blijkt uit cijfers die het CBS heeft verzameld. Onroerende zaakbelasting wordt betaald door iedereen met een eigen huis of een bedrijfspand. Die stijging komt vooral door de hogere WOZ-waarde per woning. De Zeeuwse gemeenten gaan dit jaar gemiddeld 6% meer innen bij hun burgers dan afgelopen jaar. De stijging is het hardst in Terneuzen en in Vlissingen. De sprankappel, bedacht door vogelaar Vredehof uit Krabbedijken, is verkozen tot het beste product van het jaar in Nederland. Van de 228 producten die meededen, is dit de winnaar. Dan merk je echt dat medewerkers er echt trots op zijn, dat ze het ook gewoon leuk vinden. Maar ook bij fruittelers bijvoorbeeld. We zien ook dat kinderen van fruittelers hier enthousiast voor worden. En door deze eretitel merkt de producent dat de vraag naar de appel is toegenomen. En daar hebben ze rekening mee gehouden. We hebben allemaal bomen geplant, die worden allemaal steeds groter. Dus geven ook elk jaar meer productie. We hebben dit jaar een kleine 3500 ton. En de prognose is dat we nog 2 tot 3 keer zoveel gaan hebben. En daarom konden ze best wat appeltjes missen. Die werden uitgedeeld aan de medewerkers van de gemeente Rijmerswaal vandaag.
Wielrenner Rosita Reijnhout verraste dit weekend vriend en vijand door als jongste renner ooit een eendagskoers op het allerhoogste internationale niveau te winnen. In de World Tour voor vrouwen won het wielertalent verrassend in Australië. Inmiddels is ze weer thuis in Wolfersdijk bij haar ouders, die tijdens de topprestatie van hun dochter op één oor lagen. Ik dacht eerst dat het criterium was, dus vandaar. Dus een verrassingje. Ja, ongelooflijk. Ja, bizar eigenlijk. Ik weet ook, het kwam niet echt binnen op dat moment eigenlijk. Omdat ik ook daarna heel erg vaak vroeg aan iedereen van, is het nou echt? Heb ik echt gewonnen? Het is je eerste overwinning ook, hè? Ja, dat klopt. Ik heb nog nooit gewonnen eigenlijk. Ja, ik was kleine wedstrijdjes wel, maar niet zo groot. Zeker niet. En ja, ik wist ook niet zo goed wat ik moest doen eigenlijk na de finish. Maar ik heb het allemaal meegemaakt. Wat betekent deze overwinning voor jouw carrière? Ja, dat ben ik eigenlijk ook benieuwd naar. Ik zie nu al wel heel veel dingen al veranderen. Ik ga gewoon heel erg mijn best doen en ik hopelijk meer winnen. Dat is wel mijn doel. Bewolkt was het vandaag met temperaturen van rond de 10 graden en een vrij krachtige zuidwestenwind. Vanavond kan er ook een spatje regen of motregen vallen. Morgen zo nu en dan de zon, dan wordt het ietsje koeler, een graad of 8. En opnieuw een vrij krachtige zuidwestenwind. Donderdag is er meer bewolking en ook enkele buitjes. Daarna overwegend droog, met ook weer af en toe de zon erbij. Online vind je een opmerkelijk verhaal over jonge automobilisten. De provincie gaat namelijk geld uitgeven aan rijvaardigheidstraining voor mensen die net hun rijbewijs hebben. In de cursus komt extra aandacht voor afleidingen door telefoongebruik en alcohol- en drugsgebruik achter het stuur. Het hele verhaal vind je op onze site en natuurlijk ook in onze app. Tot zover Zeeland Nu van deze dinsdag. Ik wens u nog een hele fijne avond.